Het Woudegemaal staat zo'n 1998 op de Wraad erfgoedlist. Alle jaren loopt het enigste nog werk in de stoomgemaal van de Wraad 10.000 bezoekers. En die worden ontvangen in deze keet. Dat kan het langer. En dus wordt er een nagelnij bezoekerscentrum gebouwd. Het doel is om zo'n 24.000 mensen in het hier te lopen. Dat is ambitieus. Daar hebben we in elk geval 4 jaar de tijd voor. En nou ja, als dat juist dat er binnen in Friesland meerdere objecten, begelijks het planetarium, die heeft 40.000 bezoekers op jaarbasis. Dus als dat moois te bieden heeft en heeft wat echt te bieden, dan denk ik dat die mensen wel komen. Op het site wordt er nog werken, maar na de simmer moeten hier de eerste bezoekers ontvangen worden. Die krijgen uitlezen hoe het gemaal werkt en werd het verzinnen. Via een 44 meter lange bregen renden de meesten dan naar het gemaal zelfs. Opvallend genoeg valt het gebouw van 20 meter lang haast net op. Als het op de bregen stiert, op de dik van Lemmer naar Bolk, dan sjost het net. En als het van oud wetter komt, dan sjost een plat dingje op het dik lezen, maar dan sjost het eigenlijk net. En dat is de kracht van het ontwerp. En nou, ik denk dat de kracht is dat het heel prachtig ondergeschikt is aan het werelderfgoed. De nijbouw kost het al met al 3 miljoen euro. Wordt onder oren betalen terug de provincie en de eigenaar van het Woudegemaal, het Wetterskip. Blijft de vraag wat zo'n bezoekerscentrum echt nodig is, als het vooral draait om het gemaal zelfs. Je kunt het echt ervaren. Wij kunnen net even de machines aanzetten en zeggen van nou jongens, we zouden het stoomgemaal even aanzetten. En dan kun je het even zien. Wij kennen hier wel wat zien laten. Wij hebben een schitterende 3D-film straks. Waar toch als het ware in het gemaal is de werking helemaal ervaarst. En daarom is dit hier